De eerste fase voor de rehabilitatie van de palmentuin is zo goed als afgerond. Dit bevestigde onderdirecteur van het directoraat cultuur van het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, Clifton Braam, aan de nieuwsredactie. De tuin blijft vooralsnog voor onbepaalde tijd gesloten. Er is een speciaal team belast met onder andere het onderzoek, onderhoud en onderzoek van de palmbomen. Dat vormt het meeste gevaar voor het publiek om er een wandeling te nemen, geeft Braam aan. De palmen die zijn reeds door NV Prakwaki gecheckt, de status van de diverse palmen. Er zijn bijna 400 zoveel palmen die weg moeten, die of reeds dood zijn, zullen neeromvallen. Weet je, anderen moeten wegverwijderd worden, die zijn ziek, anderen moeten, you know, er is zoveel werk, dat gedeelte is al gedaan. En daarom moesten we afsluiten omdat het gevaarlijk is op dit moment. En die moment kan er misschien iets gebeuren en dat willen we niet voor onze mensen. Dus daarom werken we op dit moment in de palmentuin en we vragen nogmaals aan de mensen, betreed u palmentuin alsjeblieft in deze periode niet. In december 2022 is het besluit genomen door het directoraat om de tuin te sluiten. Dit in het kader van het Paramaribo Urban Rehabilitation Program, PURP, welke onder supervisie valt van het directoraat cultuur. De palmentuin, die de voormalige achtertuin van het presidentieel paleis was, ligt achter het voormalige gouverneurshuis. Braam geeft aan hoe de palmentuin na de heropening eruit zal moeten zien voor het publiek. We gaan die palmentuin, we gaan onze wandelpark weer maken tot wat het moet zijn. Mooier dan wat het was. We gaan het die plek geven welke het verdient. Het is te midden in onze historische binnenstad. Onze binnenstad, historische binnenstad, welke staat op de UNESCO Werelderfgoedlijst. Dan moet het er goed uitzien. En daarom moet je sluiten. De dingen, de looppaden. Ja, we hebben gezien hoe het eraan toe is. We hebben het grasveld gezien. Nee, dat willen we niet hebben. Weet je, er komen verschillende areas. We gaan de zaak verdelen in areas. Er komen andere banken. De verlichting wordt aangepakt. We hebben daar mooie vijvers. We hadden daar een fontein staan. Dat allemaal is er niet meer. Alles wordt aangepakt.